Wat een mooie auto. Ik heb hem 2 maanden niet gezien. Zou die starten? Oh, dat is de startmotor weer niet. Maar even wachten. Misschien doet hij het zo wel weer. Hahaha. Ineens pakt hij dan. Niet afslaan ondertussen. Oh, vaste check, vaste ronde. Oh, dat is goed. Hallo, autootje. Enorme gas
dat het beeld niet stilstaat. Dus ik op een rally aan het rijden ben. Dat zou ik heel graag willen, een keer een rally rijden. Wie laat mij een keer een rally rijden? Wie leent mij een keer zijn auto? Zet je me eerst op de kartbaan. Dan laat ik zien wat ik kan. En dan mag ik dan alsjeblieft in je rallyauto. Nee joh, riem omdoen, dat denk je niet eens aan. Bij alle andere levensgevaarlijke dingen die er kunnen gebeuren met de auto. Dus een riem wel het laatste waar ik van denk. Zo, dat klinkt ook lekker. Als ik rem, ook zo, alsof er echt een remschijf op is of zo. Even checken of hij überhaupt wel remt. Een beetje normaal. Ja, het is nat buiten. Het is niet heel fantastisch. Ietsjes. Alles met één hand. Ruitenwissers. Koppelen. Filmen. Oh, voetactie. En inhalen. Ja hoor. Alles is een 3. Niks aan de hand. Zou ik ook doen. Levensgevaarlijk. Je auto nu voor mijn auto gooien. Goed afstand houden. Als ik een lange ram weg heb. Voordat ik ram, dat ik nog wat meer kan remmen. Troep. 2 auto's en een brommer, scooterdinges onderhouden, het is wat. Ik heb net de ene hele auto schoongemaakt. Kom je in de andere ellende weer. Zo gaan? Ah, hij luisterde. Groen. Wat ruik ik?
En dan, ik heb het nog nooit gedaan. En dan, ja, even kijken, nieuwe koppakking, de pakking dus regelen. En de startmotor moet iemand even naar kijken. En ik moet de hoofdkoppelingscilinder vervangen. Dus dat onderdeel kan ik eigenlijk ook al opzoeken. Dus als iemand tips heeft, waar ik voor een 1980 Toyota Carina een master koppelingscilinder kan krijgen, dan hoor ik het graag. Ik zal zo even een foto maken hoe die eruit ziet. Nieuwe startmotor mag ook. Ik vind nieuw prima. Maar waarschijnlijk is deze maken beter. Of beter in de zin van, waarschijnlijk vind je het onderdeel gewoon niet zo makkelijk meer. Ik heb er ook nog niet echt in verdiept, zo van welke modellen dezelfde startmotors als deze gebruiken. Dat weet ik niet. In Portugal, als je een gasauto hebt, dan moet je een sticker op je auto hebben, GPL. Ik ben levensgevaarlijk, GPL. Je mag ook niet in parkeergarages parkeren met als je een auto hebt die op gas rijdt. Ik heb even stilgestaan, even kijken of hij het nou gewoon weer doet. Ja hoor.